Hartelijk bedankt voor uw interesse in Unit 4 Venice Online. In dit filmpje tonen we u hoe u een verkoopfactuur aanmaakt op basis van artikels die u aanmaakte. Meteen leert u ook hoe u de actuele voorraad van uw artikels kan controleren. In het vorige filmpje legden we u uit hoe u gemakkelijk een verkoopfactuur kan opmaken en afdrukken. Dit door de factuurtekst in te vullen op de factuurlijnen. Maar vaak is het praktischer of zelfs noodzakelijk om te werken met artikelfiches. Deze maakt u eenmaal aan en kan u vervolgens gemakkelijk toevoegen op uw factuur. Bovendien laat deze werkwijze u toe om real-time de voorraad bij te houden van uw artikels. We demonstreren even hoe we een artikel aanmaken. Via tab basisgegevens starten we het werkblad van de artikels op. U ziet dat er al enkele artikels aanwezig zijn. We gaan een nieuw artikel toevoegen. Het unieke artikelnummer wordt ART1-78. Venice is geconfigureerd met ondersteuning voor Nederlands en Frans. We geven de artikelomschrijving dan ook in beide talen. Het aantal ondersteunde talen is trouwens instelbaar. We geven als omschrijving op Wandlam Massive Calgary MA Inox. In het Frans Applique Massive Calgary MA Inox. De BTW op dit artikel is 21%. Dit geven we hierin. We willen de voorraad voor dit artikel kunnen bijhouden. Vandaar dat we het voorraadbeheer inschakelen. Dit laat ons toe om op eender welk moment te kijken als we nog voorraad genoeg hebben. De verkoopprijs van het artikel stellen we hierin, €37,27. Dit is een BTW-inclusief prijs en dat geven we aan door het vakje aan te vinken. U ziet dat u ook aankoopprijzen en een gewenste winstmarge kan opgeven, maar hier gaan we nu niet dieper op in. We kunnen de omschrijving nog wat aanvullen. Hiervoor hebben we 6 extra lijnen ter beschikking. We geven aan dat de lichte bron inbegrepen is. Deze extra tekst kunnen we per taal instellen. Lichte bron inbegrepen, source de lumière inclus. Zo, we bewaren de artikelfiche en deze is klaar voor gebruik. We sluiten het werkblad van de artikels af. Als we artikels aanmaken, is het belangrijk om de beginvoorraad op te geven. In Venice kan dit op 2 wijzen. Via de optie aankoopbeheer, waarmee u ook de aankoopfacturatie via Venice bijhoudt. Ofwel geven we handmatig de beginstok op. We kiezen voor het laatste. Vanuit het tabblad Start starten we het werkblad voorraaddocumenten op. We maken een nieuw voorraaddocument op en op de eerste lijn vullen we het artikelnummer in. ART1-78. We geven aan dat er 100 stuks in voorraad zijn. Zo, 100. Meer is er niet aan. Nu gaan we opnieuw een verkoopfactuur aanmaken, deze keer waarbij we dit artikel gaan factureren. Deze keer geven we geen vrije teksten, maar kiezen we een artikel uit de lijst. Zo, onze wandlamp staat op de factuur. U ziet dat de prijs ook ingevuld staat. In dit geval is de inclusief prijs van €37,27 herberekend naar een prijs van €30,8 exclusief BTW. Hebt u op de factuur liever dat de prijs inclusief BTW op de artikellijn afgedrukt wordt, dan kan dat door dit vakje aan te vinken. We gaan de hoeveelheid van het artikel even aanpassen. De klant is een groothandel en wil 105 stuks bestellen. U ziet dat de hoeveelheid nu in het rood voorgesteld wordt. Dat komt omdat we geen 105 stuks in voorraad hebben. We hebben er maar 100. We besluiten om maar 30 stuks uit te leveren. Even kijken hoeveel items we nu nog in stok hebben. Dat kan door op dit knopje te klikken. Of de toetscombinatie Ctrl F4 te gebruiken. 70 stuks. Dat klopt, onze beginvoorraad was 100 en we hebben er nu 30 op deze lijn staan. Dat maakt nog 70 stuks in voorraad. Zo, u ziet hoe we met artikelfiches gemakkelijker kunnen werken. De omschrijving en de prijs hoeft u niet meer handmatig in te geven en bovendien kan u ook steeds controleren als u wel genoeg voorraad hebt. In dit filmpje legden we u uit hoe u artikelfiches kan aanmaken en een factuur opmaakt en hoe u steeds real-time de stok kan consulteren. In een volgend filmpje tonen we u hoe u een offerte aanmaakt en hoe u een offerte gemakkelijk kan factureren.